Hier komt hij in de baan met Vincent Rodrigo Pessoa. Was in de 42-72. Die stapte uit die heeft dan ook 4 totaal. In 42-72 verlopen we vierde plaats voor dat. Applausje is wel geplaatst voor Rodrigo Pessoa. En zo blijft voorlopig Pieter de Vos aan de leiding met Candy. Die deed